En jelas speelt gewoon zo'n ding tegen Marco. Marco komt van Marco te weer. Tenminste, ze support mij bij de hoor. Dank je. Watermelon. Okay. Saya dan okey. Jou klein geld, kan tidak? Bye. Oh, jelas terug jong. Ja, vandaag kan er de change mijn sopa bieten en si Marco ja na. Lekker warm, ik heb zomaar klaar die glazen uitgespoeld voor jullie. Ik heb maar lekker vandaag geslecht. En ik weet die uit, hè. Zo mijn kindertjes. Janna. Vindt u wat mij doen, maar? Deze is nog uit aan die kant. Janna, gaan jullie nog weg? Ja, Antika. Nee, vader en veel maar. Ze zijn naar 3, kom maar, voor jullie weggaan, hoor. Ja, Antika. Dan toch gaan jullie? Zo bokton. Gaan jullie van lang blijven? Jo, Marco, wat kan je maken zo, maar ik niet meer hier zie. Dat is aan jouw puta amper. Yo, mami, ik weet toch dat yo maak en ik is nog wel reeds aan laat zien. Ik ben zeker in play. Ay, mijn kind, ay. Mami, ik en Bente gaan we nog weer verder gaan spelen. Oké, baby, hoor. Ik speel je dan. Nee, my bro. Kira na unos ka sa icons. Kinagog sa tatis mo man. Ya, tampa wa. Kundi man ya. Kundi man. Sana ulit ka spin. Oh, sige. Let's go. Let's go. Hallo jullie. Gaan het, big boy? Marco, gaan het? Gaan het, Gailan? As maar deze is aan het kijken. Ja, Niels moet elkaar zien. Groetsin. Het jy net wel gesels, hy het vir hulle gesê, jy koop baie goed sê vir al jou vriende. Okay, so ek gaan mens nie, maar sê baie vir hulle. En ons ry oor paarde, né? En ek het gesien jy het ook nog nie regtig al jou goede gepakkie. Jy kan niks jou nie, ons ry, ons gaan 8 PE8. Okay? En ons weet dit is lekker nie. So Marco, as jy reg met dit, die feit dat ons weggaan. Ek is so right, ek ken hom nie by my bly asseblief. Ach, shame my baby. Ek kan ongelukkig nie in PE bly nie. Okay? Ons moet saam beweeg as 'n familie en ek moet my hand oor hom hou. Sien jy, en as baie goeie geleenthede vir hom teken. Okay, dit is. Okay. Doe my favor. Ek weet hy het gesê sy mag gaan kom, né? Sy van die Gail ek vra was nie bietjie vroeër opkom nie. Dan is dit bitter vir Nadia. Ek kan sy my kom help en ek kom by sin man. Nee. En dat weet my of sy gaan kom. Okay. Loop veilig, versigtig vir die karre, hoor. Okay. Marco? Je moet opstaan, je kan school toch wat? Hoe laat is het nog? Als het pas 6. Het is vroeg. Jullie gaan kan op gaan tellen naar de school. Oké, ik ga kijken of ik voor werk in Zala voor Spanje moet zijn. Is er echt zo? Ja, want ik wil reeds die antiman, ja, die 3 maanden stress. Oeh, zo het met de rente, ja. Oh, anders deed onze plekje. Ja, en die weet hoe ze anti waren gehaald. Oh, ja. Zo.
Wie weet, joh. Ja, maar meneer waren naman na gitu. Je lijkt me sexy vandaag, joh. Ay, dank Moet je ook aanhouden? Thank you. Nee, wacht. Ik ken me moest aan ons Ja, je is net veilig, man. Ja, ik heb weer kleren gestreken. Nee. Oké, bye dan. Ja, maar niet vergeet om verkeerde iets te geven. Oké, zal zo maken. Ja, oké. Hey, veilig lopen. Oké, bye. Zo, schrik wakker om te slapen. Kom. Maak ook klaar. Oké. Gaan we meer doen het zo. Zo, ja. Say. Yeah, just make yourself neat. There we go. Can you quickly make up your bed, man? Dat is lekker, hè? Wat gaan hier? Oh, zo cool. Is hier niet 12 o'clock breaking? Was er nog eens te hebben, bro? Nee, stil is man. Hé, Ayman, wat gaan hier? Je lijkt dat daar een grap aan gemaakt. Ja, mijn baas. Kijk eens, even zien hoe je gewaarig is gewaarig. Hoe kom je hier nou komen? En coolings is zo, maar je moet werken. Doors, man. Huh? Zo is het. Kijk eens hier, joh, wat ik zo crappy dag heb. Je kon niet met koffie drinken volgend die. Je kon niet met courant lezen. Maar joh, wat laat komen niet werken. Huh? Of je soms aan het koken goed te drinken zo? Wil je die baas wees? Huh? Wil je die bike hebben, wil je die baas wees? Nou zien dat je niet werken komt, zo maniki. Is jouw laatste warning. Ik zeg jou. Je blij laat komen, ik moet niet denken, merk je al die goede opie. Ik beloof jou, net één misstap van jou. Je schijnt op dindries, maniki. Ik zeg jou, maak ook klaar zo en ga het pleister klaar zo. En ga nu weer terugkomen. Smaak maar klein, voor man 4 kon Ja, spelen. man, gaya man. Mahal na sa dispan.
my baby. Hello, Daddy. How are you? I'm fine. How was school? It was nice. Is it? What did you do? We did work. Is it? Yeah. What did you bring me? I brought your packet of chips, my baby. Thank you. Yeah, where's your auntie Kelly? She's there. Marag ko. Madam, ka na? Alright, ito siya. Kami klaar naman ka na. Yaman, taga bekisolatas Ah, man. yes, okay. May po sinakatay. Okay, mas reso kayo. Ang different kasi min field. Di parang betes na mi pahay. That's alright. Yun na karang feeling. So, pahay, thank you man. Here's your pick. Are you ready to go? Yes. It was nice seeing you, ne? Yes. See you soon, ne? Let's go. Ay, let's go take a bag. Okay, go. Bye. Let's go, bye. Sing yellow mo. Yes, terecht mo. Sige. Thank you, babes. Okay, sige. Baby, can you pray for us, please? Okay. Thank you, Father, for the food. Make us strong, make us good. In Jesus' name, amen. Amen. Was lekker, jong. Ja, ik heb me alles aangezet van de En zo zin, ja. Ja, joh. En hoe was het weer geweest? Ja, het was zo right geweest. Maar zoals elke dag, mensen, niet dat de mensen proberen maar met dag per dag te vatten, mensen. Dus, Ja. En how was school today, babes? It was nice. Did you tell me what did you do in school today? We were working in our English books, then we did play outside. Is het? Ja, dat was lekker, nee? Yes. Ja, ze is op die kou, dat hoor. Ja, mijn vrouw, kijk, ik heb gedankt, man. Ik smaak heel vat naar een plek toe aardig, om zeggen, waarom van de plek? En je hebt gehoord van de blik, maar praat zo van de blik. Ja, nee, ik smaak heel vat naar toe, man. Je bent zo tijd aan onze kant. Ja, maar je hoeft te waren wij, man. Ik heb klaar die hier geld betalen aan die auntie. Zo, 1 plus ik ga een auto job doen. Ik ga aan de oom gaan helpen met geras nemen met z'n niet. Zo van eigen geld kan ik daarom een paar centen in kan zetten voor je uitgaan. Ik heb me steeds maar bereid om te eten. Nee, was je dan altijd bereid. Dus we moeten een beetje uitgaan, man. En we leven een beetje, like een lekker semi-formal vibe, man. Oké, is er echt zo. Ja, maar verkeerde vraag voor zo te watch. Ja, is er echt zo. Yes. Het is bijna nice, I can. Ja, ik heb het zo gezien, man. Bij jou, dan is het minder. Het is bij open naar. En zo is comfortable met haar. Hoe gezien? Oh, Ben. Zo, maakt man. That's it. Vooruit, maakt ze niet meer, bro. Kan ik klaar doen? Yo, wat een les. Hey, waar je lang klaas met bro, man? Ja, hij nog terug en zo zeg. Ja, niks terug. Zo redelijk goed, man. Nee, ook eens Ik terug. las ik in het droom is, man, bro. Je bent dus Ja, redelijk. nee, met bro. Moet dus groot, man, maar zo is er, man. Ja, nee. We zijn in familie, zijn alle goed, man. Wat maak je? Nee, ik kom blij moest ik man. Oh, Ja. wat hij kan. Ja, die blokken is waren, man, bro. Zo, deze man komt maar terug tegen, man. Kom laag alleen. Ja, nee, ik kom niet laag, hè. Ja, maar baas. Hoe gaan we zeggen? Nee, kan ik klaar doen, dat is maar die. Construction span, mensen, te man een beetje. Nee, Kan ik niet waar, zien, is er, gewoon toe druk, man. Geld is ja, nu. Ja, nee, niet waar, nee. Plus die baas is ook vol, dingen, man. Nee. Ja, Nee, met bro, niet waar, man. We gaan een plan maken, niet waar, we gaan een plan Ja, maken. maar bro, ja, ik heb nou de dag nog gedankt, man, bro. Nee? Dus ik kijk, ja, moet ik die man bellen of zo, nee. Misschien een way maken voor hem, man. Ja, nee. Staan, De vader is, hij stuurt ons alles, hij weet ons, man. Hoe werkt die vader? En alles gebeuren voor een reden. Ja, nee, zo. Hij doet gebeuren gewoon met bro, man. Kijk eens hoe nog uit is, ja, dat zeg ik nog. Hetzelfde. Ik zie, het is een meent to be hij met bro, man. Ja, ik heb plannen nou reeds om te trouwen. Nee, bro. nee, is recht, hij is er mee. Ja, Joe, zo. maak vast, hij is er mee, bro. Ja, kijk, ik ben reeds, iemand komt er bij mij. Nee? Play en Jackson wel nog. Nee, ik zal het thuis laten. Dan heeft mijn adres hier maar op. Ja, hij zal zo maken. Je hebt dus nog mijn nummer. Wat goed check, wat is nog eens? Ja, hij eindigt met 2953. Nee, nee, ik zeg het om, ik zeg het om. Zo aan 10 minuten touch. Ja, nee, Als er aan je draait, zal je location veel sturen. no stress mee, bro. Ja, Maar zeg het goed daar, familie, Ja, man. ik blijf niet plezier met. Zo, mix, man. Ja, zo. Snap je? Zo. Kijk, Jessica, mijn kandias, die
Jo, ek verdien die koppie tee na die hele dag by die hospitaal. En wat sê hulle so? Is nou weer die asma, hulle het my nou weer sterker asma pompies gegee. En dan is er nog die suiker ook nog. Oh Maar nee, miskien weet gaan nie. hy beter is. Maar die ou pompies laat ek aan so baie bewe man. Ek weet nie wat gaan die sterke een nog doen nie. Miskien gaan hy beter is, man, mami. En hoe gaan dit aan die ander kant? Oh mense, wie ek voel amper ek kan wegtrek aan die kant. Ek is aan so alleen man. En as niemand om my of familie wat naby my bly nie, dis wat ek nog gedink het, ek gaan streek van die hospitaal af na julle toe kom. Ek dink mami mama kom bly by ons, man. Oh, ja, maar jy het maar kom aan nou eers gesels oor dat my kind En Span is nog onnodig so ver. Met As niemand niemand. daar om mami ook. Hallo, mami. Hello ma, kom my kind, hello baby, Anna, jong. Goed betal man, hier, hoe gaan het met jou? Alright, man. Wat is met mij? Ek was mos hospitaal toe vandag man. Weer? Nou weer Anna Esma pompies en goed gekry. Maar ek het nou al laaste taxiverkies wat ek het, dat ek nou sommer stryd hier deurgekom en ek moet nog maandag weer by die hospitaal is man. Alweer? Alweer, Boeta. En dan wil ek net weet dat julle nie vir my so iets nie man. Ja, Ek het my deur te die weekend te draai en tot weer maandag toe. Nee, is reg so, maar hoef te worry nie. Ek het dit sê nie so. Maar hoef te worry oor dit. Dankie, Boeta, ja. Ja, jy en Jessica is my staatmakers altyd, jong. Ja, en ek weet, joh, my ma bly alleen naby huis, so is seker maar moeilik en is baie gevaarlik. En ook veral die as ek siek is, man. Maar ek dink dit sal 'n goeie idee is dat my ma nou so siek ook is, man. En plus ek mis my ma, ek dink nog as baie my ma deesdae. Oh, dankie. So ek dink glo nie dit sal 'n probleem wees nie. Okay. Yo. Bente. Ah. Kyk hier. Jou eerste links. Dan kom jy om by die swaai. Ja, ek is nou aan my bro. Het mami gehoor. Jessie gaan ook nog trou. Jessie. Jessie. Toch, that's nice. Maar die Palestine het as sy ken nie mannetjie 3 maande nou ja. Nee, man. En hulle gaan nou oor 'n week nog trou. En as die buitelandse manne, die Nigerians. Bente, oh my god. Haas my man. Baie goed, man. Yes, dit. Ja, nee, jong. Sa skok om jou te sien, jong. Hier na Jarlas. Sê my, gaan met jou mami, Hy Boeta, is nou man. al 2 jaar gelede oorlede, moeder. Oh my word, nee, ja, man. Yes, dit. So jammer om het te hoor, man, Janna. Nee, is reg, man. Nee, maar is nice om dit te sien, hè, meisie? Ja, man. Is jy nou wel goed in die bij? Ja, my mama. Ek gaan 'n bietjie weg gaan, man. Ek is blij, man. Maar nou hier in die baie so, mama. Ek is baie blij, my kind. Maar julle sê julle is alles alright? Ja, nee, alles is alright, yes, dit. Ons gaan maar aan. Ja, nee, is my mama. Die vader is goed, so ons kan nog klaar nie. Ja. Maar julle sê alles is alright Oh, met ek julle? is net blij, jy is terug. Nee? Okay. Ja. Is reg so, julle. Met ek spaar, ons sê ek was naar die auto, soos wat ek doen. Ik word met tijd en gaan stoten zijn. Gewoon nie, man, sy is mos jy stout kind. Onze poelen. Ja, is my kind, hè. Good morning. Hello. My name's Tam and I'll be your waitress today. Welcome to our lounge. Here's your menu. I'll give you a few minutes. Okay, thank you. Tams and you guys have a burger special. Actually, I have to try that. Yes, we do run a burger special on a Monday. Would you like anything to drink? Ginger ale, please. Ginger ale. No problem. Okay, thank you, Tams. You're welcome. Ja, ik was er goed gemaakt voor de reis. Nou, man, ons eet elke dag by die huis. Verstaan jy, so... Mens moet nou en dan uitkom om jezelf te treden. Especially as jy in 'n verhouding is. Moenie jou partner treden, verstaan jy? Ja, het is baie belangrik. Verstaan jy? En ja, met dat gesê, man, ek het gedink, man. Like, ek sien ons is nou al meer as 10 jaar saam. Verstaan jy? En... Hulle sê, God het 'n man en 'n vrou gemaak om aan een van dag met mekaar te kom, verstaan jy? En om saam te groei.
Verstaan je? En ons moest nog een klaver, een klein zoiets. En jij weet hoe voel ik hoor jou. Ik wil je apart groeien, verstaan je? Ik wil je ons moet samen groeien, verstaan je? En om eerlijk te wees, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Ja, zoals je weet, of ik ga eerlijk is om te zeggen, ik hou van jou al van kleins af al, verstaan je? Maar ik heb net toen ons klaar maakte, mijn school heb ik kans gegeven om jou actually uit te vragen, verstaan je? Maar ik voel me dat ik wil naar de volgende stap toe gaan, samen met jou, verstaan je? Because ik gezegd, ik wil je apart groeien, ik wil samen groeien, verstaan je? Ja, zo met dat gezegd, ik wil graag samen te doen. Maar ja. Veel lang.